Het Thermenmuseum in Heerlen, Limburgs Museum in Venlo en Rijksmuseum van Oudheden in Leiden slaan de handen ineen om de Romeinse geschiedenis in Limburg tentoon te stellen. De tentoonstelling is vanaf 25 april voor het eerst te zien in Leiden. Daarna reist deze door naar Venlo en eindigt in Heerlen. In de Romeinse tijd was Limburg gewoon een ontzettend belangrijk gebied. En dat weten heel veel mensen niet. Misschien in Limburg zelf dan wel, maar zeker niet in het westen, waar het Rijksmuseum van Oudheden ook zit. Dus het is echt hoog tijd om dat verhaal een keer aan de mensen te vertellen, denk ik. Met name de Romeinse villa's spelen een grote rol in die geschiedenis en dus ook in de tentoonstelling. Omdat hier op een gegeven moment zo ontzettend rijk werd, met name in die 2e eeuw, rijke boeren. En begonnen ze allemaal plattelandswoningen te maken, heel erg op Romeins model. Dus echt Romeinse architectuur op het platteland. Hoeveel villa's liggen hier ongeveer in Limburg? Nou, een heleboel zijn natuurlijk eigenlijk nog niet ontdekt of zijn misschien al lang in de middeleeuwen helemaal afgebroken. Maar wij gaan zelf uit van minstens 1 villa per vierkante kilometer. 150, 200 moeten er minstens geweest zijn. Door middel van archeologische vondsten, maquettes en reconstructies laat de tentoonstelling zien hoe mensen in de Romeinse tijd leefden. Nou, eigenlijk loop je door het Romeinse landschap heen richting een villagebouw waar je heel veel materiaal kunt zien wat in die gebouwen gevonden is. Die zagen er heel mooi uit, vaak van binnen, met muurschilderingen. We hebben zelfs op 1 plek restanten van mozaïeken gevonden. Maar we zien ook heel veel materiaal wat de doden hebben meegekregen, bijvoorbeeld in hun graven. En daarmee dan kun je echt heel goed zien dat Limburg een ontzettend welvarend gebied was in de Romeinse tijd. En we laten dan dus zien hoe het functioneerde, de basis, de landbouw. Maar ook dus de architectuur, het exterieur en hoe het er van binnen uitzag. En dan ook inderdaad de bewoners. Wie waren dan de mensen die daar woonden in die villa's? We hopen wat dat betreft dat met deze expositie Romeins uit Limburg even helemaal in de picture komt.